Het is inmiddels al 3 dagen feest in Axel. De sporthal is namelijk omgetoverd tot een echt springkussen- en skateparadijs. Wim van Rijn is de drijvende kracht achter dit Kidsfest. Er gebeurt hier de kern hebben eigenlijk best wel weinig. Dus ik vond dit wel een heel leuk idee. Dus zodoende zijn we, ik denk nou 4 jaar geleden zijn we daarmee gestart. En je ziet het, het is uitgegroeid tot een schitterend feest voor de kids. Nou, je kan hier heel veel springen en gewoon skaten en dat vinden wij heel leuk. En nemen jullie dan ook nog vriendinnetjes of vriendjes mee? Ja. Dus iedereen misschien wel iedereen uit de straat is er, of niet? Ja, bijna wel. Behalve Wim zijn er ook heel wat jonge vrijwilligers die Kidsfest mogelijk maken. Maar ik ben natuurlijk in de gelukkige omstandigheid dat ik hier de hele week werk met allerlei sportverenigingen. Uit die verenigingen put je dan ook regelmatig de mensen waar je mee samenwerkt hier. Een van die jonge enthousiastelingen is Milan Verhulst. Hij verkoopt deze dagen flink wat extra frisdee en appelsap. Een beetje ook afhankelijk van de drukte natuurlijk. Hoe meer kinderen, hoe leuker het voor ons ook natuurlijk is, want dan heb je wat meer te doen. En dan achter de bar, ja, dan komen de kinderen langs en die komen dan vrolijk met de centjes. En je kan een beetje zo zien spelen overal, dat is ook superleuk. En dan is het wel leuk om alles in de gaten te houden, ja. Heb je zelf nog op het springkussen gestaan? Nee, nog niet. Misschien als alle kinderen weg zijn vanmiddag, dat we eventjes met z'n allen nog een rondje doen. Maar het is er nog niet van gekomen. Hey meiden, zijn jullie vandaag voor het eerst of komen jullie hier vaker? Vaker. Ja, vaker. Wat is er zo leuk hier? Je leert nieuwe kinderen kennen en ja, je bent gewoon vrij. Ja, inderdaad, er zijn geen regels en je kan gewoon alles doen wat je wil. En je kan ook skiën en dat is gewoon superleuk. Ik ben hier heel lang geleden geweest. Hey, en welk springkussen is de leukste? Die grootste daar. Ja? En kan jij ook nog skileren of dat niet? Dat kan ik wel. Ik kan alleen maar die met van die driewielen. Voor Wim is het geen straf om hier 3 dagen lang een oogje in het zeil te houden. Het is voor ons genieten om dit te zien en om dit te mogen kunnen doen. En voor de kids is het gewoon een hele leuke opvulling van een kerstvakantie. Dus dat proberen we zo leuk mogelijk voor hun te maken.